We beginnen om 12 uur. We staan buiten bij Mega Hit FM en bij de parkeerplaats van de MCB in Playa, dus naast Havana. Dit jaar doen Mega Hit FM en Voz di Bonaire mee. Er zal 1 programma gemaakt worden wat op beide zenders te beluisteren is. Wij staan buiten met collectebussen, met dozen waar mensen voedsel of whatever, luiers of wat ze willen doneren, kunnen doneren. En natuurlijk collectebussen om geld aan te nemen. We zullen alle auto's die voorbij rijden stoppen. Nee, maar we hopen dat iedereen die voorbij komt wat wil doneren. Als je niet in de buurt bent, is het altijd mogelijk om geld te storten op onze rekening. En je kan de radio bellen om een liedje aan te vragen en daarvoor moet je dan betalen. Eigenlijk, het wordt gewoon 1 grote gezellige dag. We vinden het ook erg leuk om het samen te doen met de andere serviceclubs. Om echt met z'n allen ergens aan te werken. Ik denk dat dat ook belangrijk is. Het is van 12 tot 6. Ze kunnen langskomen of ze kunnen contact opnemen met Kiwanis via Facebook of mensen die daar bij horen. De leden, onze leden, ook bij Rotary en de Lions leden. Voor materialen, of het nog gaat om luiers of om voeding of om kleding, schoeisel, dat soort dingen. Maar het kan natuurlijk ook zo zijn dat je geld wil storten omdat je bijvoorbeeld niet op Bonaire bent, op vakantie bent of ergens anders woont en toch wilt bijdragen. En dan kan het ook via onze rekening gestort worden. Nou, vamos toch een microfoon op evitar toch comunidade de Bonaire, maar apesar que o dia de rei toch passa de caso aqui met de keren die elkaar governador de broad was aan de landen die Voz di Bonaire e Mega FM pa cubos dan radioton. E netamente para sobre o dia de rei, para sobre o dia de rei nós também ele como dia para celebrar, so bang doen mang também na nossa comunidade. Dus bij deze passa na Mega Hit FM, manda bo petition, e também na outra radio emissora, kuta Voz di Bonaire, a base de ser, bota manda pedir cantica, quizás porque fazer donação para cantica bota passa banda, nós estamos ratos vai, hari bonita cua, antori timbiabo tem disso quarto, dubbeltje, cara costa ajuda. Habre bocachinang, waki ko por dona for de coração, por cada coisa, anche chiquito, nós ajuda nos comunidade.